Merci dachten wij koningen handen. We wonen een tam improviseren. Minus bitte QO. Nek een treebol water, maar we diezen. We gaan de tam contaden. Pedi, beer. Puis de klasket, wille hero. Gouveret tout, qui idee, ne que prend encore de mercy. Après les causes et was starter canal que don displace vers le corps. Amen. Een gleed, hoe kan dat gleed hangen? Ge, waar ons? C'est een day, me bugal et on que dena, en on est chargé de s'en occuper de me mappian. Me mappian, eh ben, zo jong, on m'a fait bugal et vélo, véleri cosa, haidor connerio. Als je op etappe valt, met mijn pian, dus lonket, longen. A pinos over. A kan de mensen niet in de industrie. A surtout, et de zouden goed die krijgt te worden. Ah, we dan weten, maar ben pin mes bengalen, geven een norm. Mes expliquer dat. Ah, mais pénose rien. Oh, mais de médecine, n'est que go start. Parce que me la d'un temps fromage, tu rors qui weg, alors t'as dire il weg brasse. À neuzen, sur, l'eau blichter, fromage. À hier, 11 des neiges du stu. Puis voilà, moi regrette, mais merci naïeket. Behar de goedie, benuzen heai. Après heai, penus goe han, penus peter wan ho. Mais mieke ze me nou ta over. Mais, wat tegen ozadinen, tu rook te big me mapjan. Nek de zadinen, maar laat de lachen een tamponat. O met zien. Bij jongen naar Jory weg. Haast waar wij leg. Ze zoeken me lachen de zadinen. Hij is op die zo piskete.